Goedenavond, het is zaterdag 10 september en dit is nieuws in Zeeland. De hevige neerslag van vandaag heeft voor behoorlijk wat wateroverlast gezorgd. Vooral op Walcheren en langs de Zeeuws-Vlaamse kust. Hier in Oostzoeburg stond de straat blank. De massagepraktijk van Alice Dullemans stroomde helemaal vol. De praktijk staat onder water. Je kan daar helemaal niks mee doen. Er is een hoop schoonmaakwerk en heel veel spullen zullen er weer weggegooid moeten worden. Terwijl Dullemans de deur dicht hield, maakte het voor haar buurvrouw weinig verschil. Het loopt gewoon onder de deur door. Dus ja, dan kan je hem net zo goed even openlaten. Want nu hebben we er een pompje neergelegd om het water weg te laten pompen. Dus ja, dan moest hij toch eventjes open. Het is voor deze buurt de zoveelste keer dat de straat onder water staat. En ze zijn het beu. We hebben met elkaar, de buren, een brief ook geschreven naar de gemeente. Om het probleem kenbaar te maken. Omdat het heeft eigenlijk te maken met de waterkolken die gewoon niet goed werken. Zolang de gemeente geen actie onderneemt, blijven de buren afhankelijk van het weer. Als het keihard gaat regenen, dan loopt bij mij de stress wel een beetje op. Dat ik denk, het zal toch geen waar zijn. Elke keer als het regent, ben je toch weer angstig van, oh jee, straks staat alles weer blank achter. Maar ook als je weg bent, want je bent niet altijd thuis als het zo hard regent. Want ja, je werkt ook gewoon. Nu dus maar hopen dat het voorlopig droog blijft. Ondanks het noodweer is de sponsorzwemtocht tegen kanker in Middelburg toch doorgegaan, maar is noodgedwongen ingekort. De deelnemers zwommen nu een halve kilometer. Waarom doet u mee? Ja, omdat ik het een heel goed doel vind. Ja, iedereen is ook wel mensen verloren aan kanker. Ja, ik zelf ook. En ja, ik ben gewoon heel blij dat ik mee kan doen hieraan. Het is de eerste keer dat deze sponsorzwemtocht in Zeeland is georganiseerd. Wat vindt u, is het een succes geworden? Ja, ondanks de regen die we tot nu toe hebben gehad, want we zien er echt voorlopig allemaal uit, is het belangrijkste dat we mensen bij elkaar hebben gekregen, dat alles blauw gekleurd is hier en dat we in ieder geval het water in hebben kunnen gaan. Viel het mee, viel het tegen? Ja, het viel alles mee. Ik ben heel erg een koukleum, maar het water was heerlijk en het enthousiasme van de mensen is super. In totaal is er ruim €51.000 opgehaald. Het geld gaat naar de stichting Fight for Cancer en wordt besteed aan onderzoek naar kanker. Zo'n 200 monumenten in heel Zeeland waren vandaag te bezoeken op Open Monumentendag. Zoals hier in Noordwelle. Omdat wij voor ons gevoel zo'n prachtig huis hebben, vinden wij het ook leuk om mensen op Monumentendag van mee te laten genieten. Dat huisje aan de voorkant, dat lijkt een klein huis. En dan komen ze door de poort in het achtergedeelte in de tuin. En dan zijn ze heel verbaasd dat we zo'n grote tuin hebben. En ja, dat willen we eigenlijk een beetje delen. Elk gebouw heeft zijn eigen verhaal. Zo ook de woning van Ineke. En voordat het een woonhuis is geworden, was het een timmerwerkplaats. Bezoekersaantallen vielen vandaag wat tegen. Vanwege het slechte weer trokken er minder mensen op uit. Ook morgen zijn er nog monumenten te bezichtigen. De 24e editie van Film by the Sea in Vlissingen is gisteravond feestelijk geopend. Ruim een week lang worden meer dan 100 films uit de hele wereld vertoond. Afgelopen 2 jaar had het filmfestival te lijden onder de coronamaatregelen. Wat zorgde voor lagere bezoekersaantallen. Dit jaar hoopt het festival weer rond de 44.000 bezoekers te ontvangen. De voetballers van Goes ontvangen op het eigen sportpark het Schengen koploper Nieuwenhoorn. Goes in de eerste 2 duels 2 punten gepakt. Vorig jaar gedegradeerd uit de 3e divisie. En dus kan de ploeg van Dennis Toernooien wel 3 punten gebruiken. Hier tekent Erwin Fransen halverwege de eerste helft met een fraaie treffer voor de 1-0 namens de thuisploeg. En wordt daar in de tweede helft dan een vervolg aangegeven. De Beverlandse formatie verdedigt goed en heeft hier ook nog ruimte voor de tegenstoot. En dan is Fransen, de doelpuntenmaker van de 1-0, opnieuw vertrokken. Een foutje van de doelman. En Fransen is mes en messcherp vandaag en tekent ook voor de 2-0. Hoekschop dan voor Goes, dat echt de smaak te pakken heeft in de tweede helft. Meer wil tegen de koploper. Voorzet en kijk eens wat een fraaie treffer van Wout den Engelsman.
De verdediger, sinds dit seizoen in het shirt van Goes, wordt schitterend de 3-0. Dan is het nog niet gedaan met de scoringsdrang bij Goes, dat meer wil. Hier is een van de uitblinkers van de Bevelanders er vandoor, Timo Leibers. Hij bekroont zijn wedstrijd met een treffer. Na een solo zet hij de eindstand 4-0 op het scorebord. En de ploeg van de Nooier heeft na 3 wedstrijden 5 punten. De onbestendige situatie van afgelopen week kwam vandaag tot een soort climax, want de wind draaide vannacht naar west tot noordwest. Daarmee kwamen buien in straten achter elkaar vanaf zee en de Schelde, met stortregens en onweer in vooral Midden-Zeeland en ook al in Zeeuws-Vlaanderen. Dit is in Terneuzen, dit is Zaamslag en er waren ook extreme regencijfers. Middelburg kreeg meer dan 60 mm, Hoedekeskerken meer dan 65 en Noordwalcheren kwam lokaal boven de 70 mm. De verantwoordelijke depressie is weg naar Duitsland, maar een noordwestwind brengt vannacht nog een paar lichtere buien van zee. Landinwaarts kan mist ontstaan die morgenochtend enkele uren blijft hangen. Overdag is het morgen allemaal veel rustiger dan vandaag. Er is kans op een kleine bui, maar er zijn vooral zonnige perioden en maximumtemperaturen van 20 tot 22 graden. Kort dan nog volgende week. Maandag is het vrij zonnig en warm. Dinsdag komt er wat meer bewolking met een enkele bui. Daarna krijgen we noord- tot noordoostenwind met een paar graden lagere temperatuur. En het is dus vooral droger de komende week. Tot zover het nieuws. Zometeen een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.